Dan kun je toch weinig zien in het donker als het regent, hè? Ik zie de weg niet eens. Pikken donker, ik heb de lampen aan, maar er is niks te zien. Hoe kan dat toch? Als de weg droog is, kan ik veel meer zien. Leg me dat eens uit. Waarom zie je nou zo slecht als het regent in het donker als je met de auto rijdt of met de fiets? Nou, als de weg droog is en dan komt het licht hier aan, dat valt op de weg, dat is een ruw oppervlak, dan kaatst het diffuus terug naar alle kanten. Dus we hebben diffuse terugkaatsing naar alle kanten bij een droge weg. Als de weg nat wordt, liggen er allemaal waterdruppeltjes op de weg en die werken als een soort spiegel. Dus dat betekent, als er een lichtstraal aankomt, dat die onder dezelfde hoek terugkaatst. Dat is spiegelende terugkaatsing. En dan is de hoek van inval, tussen de normaal en de invallende lichtstraal, die hoek, gelijk aan de hoek van terugkaatsing, de hoek tussen de normaal en de teruggekaatste lichtstraal. Dus samengevat, diffuse terugkaatsing betekent terugkaatsing naar alle kanten. En spiegelende terugkaatsing is terugkaatsing naar één kant. Volgens de spiegelwet kaatst het licht dan terug.